Adam en Eva en die appeltje olieventijd. Daar begon die moeilijkheidjes. Adam en Eva en die appeltje olieventijd. Daar begon die moeilijkheid. Oh, wie heeft daar die appel afgeplukt en ingeslikt? Wie heeft daar die appel afgeplukt? Oh, wie heeft daar die appel afgeskild? Om het daar die slang te kou? Wie heeft daar die appel afgeskild? Daar hangt een boomslang en Adams kruk om booglang. Bij daar die boomslang, waar in die boom hangt. Daar hangt een boomslang en Adams kruk om booglang. Bij daar die boomslang, wat hangt daar in die appelboom? Adam en Eva en die appeltje olieventijd. Daar begon die moeilijkheidjes. Adam en Eva en die appeltje olieventijd. Daar begon die moeilijkheidjes. Eva. Daar hangt een boomslang en Adams kruk om booglang. Bij daar die boomslang, waar in die boom hangt. Daar hangt een boomslang en Adams kruk om booglang. Bij daar die boomslang, wat hangt daar in die appelboom? Is Adam en Eva en die appeltje olieventijd. Daar begon die moeilijkheid. Hey, Adam en Eva en die appeltje olieventijd. Daar begon die moeilijkheid. Yes. La